provincie heeft nog de maand de tijd om de storting van mogelijk vervuilde grond door Vlaanderen te voorkomen. En die grond wordt uitgebaggerd bij de locatie Oosterwil. En die locatie bevindt zich binnen 1 kilometer van de 3M-fabriek. En die grond is mogelijk vervuild met PFAS. En verder in het nieuws vandaag. Basisscholen vrezen opnieuw voor sluiting. En stil protest tegen intimidatie van vrouwen. Goedenavond. Vlaanderen wil op de grens ruim 400.000 kuub bagger storten die mogelijk is vervuild. De grond is opgebaggerd bij de aanleg van de Oosterweel-verbinding bij Antwerpen. En juist bij de aanleg van die tunnel kwam uit grondonderzoek naar boven dat de 3M-fabriek jarenlang illegaal te veel PFAS heeft geloosd. En als Zeeland de storting in de Westerschelde nog wil voorkomen, moet het snel in actie komen. Hier, bij de schaar van Oude Doel, net over de grens in België, wil de Vlaamse regering in totaal 430.000 kuub bagger storten in de Westerschelde. Dat leidt bij D66 in Provinciale Staten tot grote zorgen. En die grond wordt uitgebaggerd bij de locatie Oosterwil. En die locatie bevindt zich binnen 1 kilometer van de 3M-fabriek. Onze verwachting is, omdat dat dus zo dicht bij die 3M-fabriek zich bevindt, dat daar dus heel veel PFAS in dat sediment zit. Nou, daar ga je dan sowieso al loswoelen. Je gaat dat ook nog eens hier zo dumpen. We staan op 1,5 kilometer van de Nederlandse grens. We verwachten dat die waardes, die concentratie dus omhoog gaan. Tegen de vergunning om bagger in de Westerschelde te storten kan nog tot eind december bezwaar gemaakt worden. Versluis hoopt dat het provinciebestuur dat ook doet. En dat we in ieder geval heel duidelijk krijgen van wat zit er nu echt in die grond die daar zo weggehaald gaat worden voor die Oosterweel-verbinding. En we gaan naar verslaggever Jan Vogel, die staat bij de Westerschelde. Ja, Jan, wat wist de provincie van de plannen van de Vlaamse regering? De Vlaamse regering heeft de plannen en een advies gevraagd begin juli aan de provincie Zeeland. Alleen, daar is nooit wat mee gebeurd. Omdat het storten van bagger vooral invloed heeft op de waterkwaliteit, ging de provincie ervan uit dat Rijkswaterstaat met een advies zou komen. Alleen, de Vlaamse regering stuurt de plannen alleen door aan de provincie. En de provincie heeft die adviesaanvraag niet doorgestuurd aan Rijkswaterstaat. 3 jaar geleden gebeurde al eenzelfde iets rondom de milieuvergunning voor 3M. In september kondigde de provincie aan daar in de toekomst alerter op te willen reageren. Maar waarom deze adviesaanvraag daarna nog 2,5 maand is blijven liggen, is nog onduidelijk. Ja, nu zijn er de afgelopen maanden ook verschillende overleggen geweest tussen de provincie en de verschillende betrokken ministeries in zowel Vlaanderen als Nederland. Is dit issue daar ook nooit besproken? Nee, daar is dit niet ter sprake gekomen. Sterker, het ministerie laat weten pas sinds een week van deze omgevingsvergunning te weten. Er wordt gewerkt aan een overlegstructuur om, zoals het ministerie zegt, in de toekomst dit soort misverstanden te voorkomen. Rijkswaterstaat doet inmiddels wel onderzoek naar wat voor grond er precies gestort moet worden. Daarbij is de schaar van Oude Doel. Als de resultaten bekend zijn, gaat het ministerie met de provincie Zeeland in gesprek om te kijken wat de vervolgstappen zijn. En het zou dus nog kunnen betekenen dat er wel bezwaar wordt aangetekend tegen deze vergunning. Jan Vogel, we gaan het zien. Dankjewel. Het Zeeuwse basisonderwijs houdt er rekening mee dat de scholen opnieuw dicht moeten. Doet het kabinet het niet, dan zal het in sommige gevallen wel moeten, omdat er te veel leraren in quarantaine zitten. Door de oplopende besmettingen en het personeelstekort piept en kraakt het op veel scholen. We hebben vorige week groep 7 de hele week thuis gehad. We hebben afgelopen maandag en dinsdag groep 8 thuis gehad. We hebben hoogstwaarschijnlijk morgen ook weer 2 groepen thuis. We hebben op dit moment 4 leerkrachten die in quarantaine zitten. Ondanks alles hoopt het Zeeuwse basisonderwijs sluiting te voorkomen en ze doen daarom een dringend beroep op iedereen. Hou je alsjeblieft zo veel mogelijk aan de maatregelen. En daar wat je wil laten vaccineren, doe dat ook alsjeblieft. Doe je het niet in je eigen belang, dan doe je het in het belang van onze kinderen en van onze leerkrachten. Morgen dan neemt het kabinet een besluit over nieuwe maatregelen en dan wordt ook bekend of scholen moeten sluiten of niet. 3 mannen moeten tussen de 3,5 en 5 jaar de cel in vanwege de smokkel van ruim 500 kilo cocaïne. De mannen werden vorig jaar in Breskens opgepakt nadat ze de drugs in pakketten uit de Westerschelde hadden gevist en aan wal wilden brengen. De drugs waren eerder vanaf een containerschip uit Ecuador in zee gegooid. De mannen zouden eerder ook al drugs uit zee halen, maar dat ging mis, waarna de lading drugs op de Zeeuwse stranden aanspoelde.
En vanwege de drugsmokkel vanaf zee worden kottervissers gewaarschuwd door de politie. Want uit onderzoek blijkt dat vissers met financiële problemen makkelijk worden benaderd door criminelen om te helpen met het smokkelen van drugs. Om de vissers te waarschuwen en te voorkomen dat ze met criminelen in zee gaan, komt er nu een lesprogramma. Want als vissers eenmaal meewerken met de smokkel, kunnen ze daar maar niet zomaar meer mee stoppen. En het was vanmiddag 40 minuten stil op de markt in Middelburg. Met een stilteprotest vroegen studenten van de University College Roosevelt aandacht voor seksuele intimidatie. Uit een enquête onder 92 studenten blijkt dat de helft hiermee te maken heeft. Dat je s'avonds over straat fietst en je toch net niet helemaal veilig voelt. Of dat je terugkomt van de hockey of dat soort dingen. Dat je toch net meer bedekt wilt zijn. Dus niet dat mensen aan je willen kijken. Ik heb hier ook momenten meegemaakt in Middelburg dat ik rond heb gelopen. En dat er een keer een incident is geweest. En ik merk ook gewoon dat daar best wel een stigma op zit. En ik vind het belangrijk dat daar bewustzijn voor gecreëerd wordt. Het liefst wil de organisatie dat seksuele intimidatie helemaal verdwijnt. En dit protest moet de Middelburgers met de neus op de feiten drukken. Het is wel een groot probleem. 55%, dat is best veel. Ja, en er werden uiteindelijk 30 studenten verwacht om te protesteren, maar er verscheen het dubbele aantal op de markt. Ze woonde er maar kort, maar Etty Hillesum is er wel geboren. In een groot huis aan het Molenwater in Middelburg. En dat huis wordt nu omgebouwd tot een museum en studiecentrum over de Joodse schrijfster. De verbouwing wordt deels betaald door de provincie. En voor gedeputeerde Anita Pijpelink heeft het huis een speciale betekenis. Ja, hallo, leuk dat je er bent. Kom binnen. Deze ruimte gaat dus de ontvangstruimte worden, zeg maar. Er wordt ook een café-achtige ruimte. Je kan hier koffie en thee straks drinken. Ook alleen hier komen om elkaar te ontmoeten. Ja. Nou ja, ik kan me voorstellen, want het is een heftig verhaal. Het is een intens verhaal. Dat je bezoekers ook de gelegenheid wil geven om niet meteen het dagelijks leven weer in te stappen. Maar even een moment van, oké, even zitten. Even door onze gedachten laten gaan wat we nu gezien en gehoord hebben. En dan... En dan moet je ook gewoon makkelijk naar binnen kunnen lopen. Het Etty Hillesum Onderzoekscentrum. Mooi dat jullie dat nu hier een plek kunnen geven. Ja. Daar waar zij haar eerste levensmaanden heeft doorgebracht. Dat de onderzoekers hier ter plekke verder onderzoek kunnen doen. En ik denk dat met name de dagboeken zelf van Etty vooral onderwerp van onderzoek zijn. Daar zijn we ook al druk mee in onderhandeling met het Joods Historisch Museum in Amsterdam. Die hebben alle persoonlijke spullen van Etty en de dagboekschriften in depot. Die worden dus niet tentoongesteld. Nee. En we hopen een van die dagboekschriften hier wel tentoon te kunnen stellen. Dan heb je een mooi pronkstuk in je collectie. Dat is wel heel persoonlijk. Ja, mooi. Ik heb geen Joodse voorouders, geen Joodse voorgeschiedenis wat dat betreft. Behalve dat ik van jongs af aan heel erg bezig ben geweest met de Tweede Wereldoorlog, met de Jodenvervolging. En met name de vraag die mij altijd intrigeerde, eigenlijk 2 vragen. Hoe bestaat het dat mensen elkaar dit aandoen? En de tweede vraag, hoe ga je dan binnen zo'n oorlog door met leven? Hoe doe je dat? Wat gaat er door je hoofd? Hoe probeer je er elke dag weer iets van te maken? Hoe probeer je te overleven in dat systeem wat jou wil uitmoorden? Ik denk dat dit een van de belangrijkste drijfveren voor mij is om de politiek in te gaan. Begrip voor elkaar, respect voor elkaar, verdraagzaamheid. We moeten het met elkaar doen. Ja, als ik daar iets aan kan doen om dat verhaal te gebruiken om ons te leren hoe we met elkaar moeten omgaan, dan laat ik dat niet liggen. Ja, en het Etty Hillesum huis moet in april opengaan voor publiek. Nog een paar weken en dan begint in Nederland het Europees kampioenschap zaalvoetbal. En de kans is groot dat er met Saïd Bouzambou uit Vlissingen een Zeeuw in de oranje selectie zit. De 31-jarige spits debuteerde 7 jaar geleden in het Nederlandse team. En vanaf dat moment droomt hij al van spelen op een EK. Nee, alleen de eerste zin ken ik, maar voor de rest niet echt meer. Dus. Het Wilhelmus, dat kent Saïd Bouzambou 7 jaar na zijn debuut in Oranje vast een stuk beter. Want de zaalvoetballer uit Vlissingen hoorde het volkslied sindsdien minstens 62 keer. Want zoveel interlands heeft hij inmiddels achter zijn naam staan. Ja, iedere wedstrijd een eer natuurlijk om dat shirt aan te trekken. Iedere keer een kippenvelmomentje met dat volkslied bijvoorbeeld. En het blijft gewoon mooi. En wat ik al zeg, je speelt tegen een van de beste spelers ter wereld. Je kent ze van YouTube, je kent ze van tv. En als je dan ineens tegen dat soort gasten op het veld staat, is dat gewoon genieten. En je probeert ook wat van die gasten natuurlijk op te steken. Maar het mooiste moet misschien nog komen. Als Bouzambou begin volgend jaar met Oranje op het Europees kampioenschap zaalvoetbal staat. Zelf nooit een eindtoernooi mogen spelen. Wel kwalificaties mogen spelen voor het WK, EK.
Ja, dan mag je op zo'n eindtoernooi staan. En het mooiste is nog, je mag op een eindtoernooi staan in je eigen land. Waar familie en vrienden kunnen komen kijken. Ja, dat is een droom voor je natuurlijk als zaalvoetballer. Ik kijk er echt al een lange tijd naar uit. Ik ga er alles aan doen zodat ik geselecteerd ga worden. De kans is groot dat Bouzambou er op 19 januari bij is als Nederland aan het EK begint. De Vlissinger kent tot dusver een prima seizoen bij FC Eindhoven. Met 22 goals is hij topscorer van de Eredivisie Zaal. Maar bij Oranje wordt er meer gevraagd van de 31-jarige spits. Ja, hier toch wel iets andere rol. Meer de rol van ballen vasthouden voorin. Omdat het internationaal toch heel moeilijk is en blijft om zeg maar, vanuit onder die druk te voetballen. Dit ligt mij ook wel als spits. Een beetje echt vechtvoetbal voorin, oorlog maken voorin. Dat ligt mij wel ook en daar kan ik ook gewoon van genieten. Uiteindelijk is het aan deze man, bondscoach Max Tjaden, om te bepalen wie hij meeneemt naar het EK. De keuzeheer is in elk geval lovend over Bouzambou. Nou, sowieso een heerlijke persoon om mee samen te werken. En als speler echt een winnaar. Hij heeft specifieke kwaliteiten natuurlijk met het vasthouden van een bal. Dat linkerbeen, een beetje kappen en dan weer terugdraaien. Ja, dat is Saïd wel te voet uit. Dus ja, ik werk graag met hem. Het EK is voor de Nederlandse zaalvoetballers de eerste eindronde in 8 jaar tijd. In de pool neemt Oranje het op tegen Oekraïne, Servië en Portugal, de regerend Europees en wereldkampioen. Nou, daar ligt voor ons een hele grote uitdaging om er 2 achter ons te laten waarvan we weten dat wij in positie eigenlijk de laagst geclasseerden zijn. Ik droom ervan. Jongens bij ons in de kleedkamer dromen ervan. En we moeten daar echt wel ook, we moeten dat durven te dromen. Daar begint het in ieder geval bij. En dat zou wel echt een geslaagd EK zijn. En we gaan er alles aan doen, zeker weten. Binnenkort weet Bouzambou of zijn droom werkelijkheid wordt. Als de bondscoach de definitieve oranje selectie voor het EK bekendmaakt. Ik denk al 2 jaar of zo dat ik het daar aan het aftellen ben. Eigenlijk op het moment dat het EK al bekend werd, kijk je er al naar uit. Het leeft natuurlijk in de kleedkamer bij ons in de groep. Ik heb er echt heel veel zin in. Wat mij betreft kan het dan morgen beginnen eigenlijk. Op 19 januari begint het EK zaalvoetbal in Nederland. Oranje trapt in Amsterdam af tegen Oekraïne. Het begon regenachtig en dat hield tot in de middag aan. Daarna was er hier en daar ruimte nog voor de zon. Maar de temperatuur kwam niet boven de 10 graden uit. Morgen wordt een bewolkte dag met vooral in de middag kans op regen. Met ook flinke buien. Het wordt dan niet warmer dan 7 graden. In het weekend deels droog, maar ook weer veel buien. En daar kunnen winterse exemplaren tussen zitten. Maar dat komt misschien ook wel mooi uit, want we moeten met z'n allen waarschijnlijk toch meer thuis gaan blijven. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond.